Nou, goeie. Hoi. Daar ben je ook mee bezig? Ja. Nou, ik heb dat ding gekregen omgekaft. Die leveler. Ik kan jou net verstaan, want de Nee, hond, even ophouden, hè? Nou is goed. hij is gewoon waar je wel heeft. Ja, nou. Maar je vertrouwt dit materiaal niet. Oké. Gimbal, maar dat niet. Nee. Maar wat ben je aan het doen? Ja, zo je kan een caravan met waterpas zetten. Als ik het zo doe, dan gaat er omheen. Dus we willen wel een beetje waterpas tegen we op een camping staan. Maar wanneer wil je naar de camping? Nou, zodra het mooi was, dat is wel maart. Mijn pad echt niet zoeken. Voor hoe lang en waar? Flint, hier hebben we het in Portugal. Nou, het in Spanje ontzetten. We wonen verder, we wonen in Portugal. Maar het was weer net goed. Hey. Dus toen ben we weer om. Maar je wil je zo veel mogelijk bij. Nou, nee, dat hoeft niet per se. Hè. Als het je mooi was, is, dan we gaan met waar mee. Als het je mooi was, ook net naar boetel. Maar ja, stap er maar in, hè. En wat doe je met whisky? Whisky ga ik mee. In de auto zo lang. Ja, vindt ze mooi, hè? Ja, die wil alles wel. Ja, ik kan niet gelijk op een camping, hè? Je vindt alles mooi. Je bent wel slecht op een hoen, of net? Ja, dat is mijn famke. Oh, en de vrouw dan? ja. Oh jee, net wel? Nee, tuurlijk, dat reken ik net. Dat die het altijd op de eerste plek vanzelf. Hè? Oké. Ja, dat wel. En dan net de motor er nog. Maar ik ga motorrijden. Maar nee, ja, ik ben weer met hond. Ja.